11 van Eindhoven die een geweldig seizoen achter de rug hebben. Een van de grote verrassingen dit seizoen in de keukenkampioendivisie. Tegen een ploeg die juist teleurstelt, waar het eigenlijk nooit echt lekker heeft gelopen. Maar ja, de uitgangspositie is 1-1. De uitgangspositie is gelijk. En u weet het, bij een gelijkspel, hoe dan ook verlengen, of het nou 0-0 of 6-6 wordt. En wie wint, gaat door. Zo simpel is het. Voor sommigen wellicht dus ook hun laatste wedstrijd voor de club. Dat zou bijvoorbeeld Van der Pavert kunnen gelden. Er zijn er meer, ook bij de Graafschap. Die zullen vertrekken. Zoals, dat weet u ongetwijfeld ook, Jort van der Zenden natuurlijk Eindhoven gaat verlaten. Maar goed, ze zullen er uiterste best doen om ervoor te zorgen dat hun seizoen nog even duurt. Eindhoven dus. Nog één jaar voor Daalhaus. Daalhaus, de Toetinchemmer nota bene, is er niet bij. En bij de Graafschap. Van Heerten terug in de basis. Daardoor Baas naar de bank. Fortes linksback. En Opoku speelt. Brittijn, de 17-jarige, zit op de bank. Dat zijn de wijzigingen. Vooraf gaat daar dit duel. Het uitvak trouwens is goed gevuld. Alleen kunnen ze daar op dit moment even niks zien. Want er komt een partij rook vanaf. Zeg maar makkelijk onderschept door Pijnenburg. Maar die had daarna niet door dat Hendricks nog in zijn rug zat. Genia kopt weg. Schot vanuit de tweede lijn is geen probleem voor Bertrams. Pijnenburg wat wilt in het duel met Korte. Aan me voor. Megli rijdt goed naar voren. Maar ja, Van der Sande schud je niet zomaar af. Dus de bal voor Eindhoven. Van der Sande staat alweer in de spits. Schot is hard en vliegt erin. En de man die toch vrij verrassend in de basis staat. De enige wijziging doorgevoerd door zijn trainer. Hij scoort. En in deze wedstrijd opeens belangrijk, want met het eerste serieuze schot op doel scoort Justin Ogenia. Hij krult hem er toch heerlijk in. Prachtig doelpunt. De bal wordt hier verlengd en kan er daarachter dan bijna in. De vlag is wel omhoog volgens mij. Van der Pavert zat er in ieder geval aan. Wordt ingespeeld. Hendricks kan via Negli. Oeh, die wordt daar vrij stevig geraakt. Maar ook wel op de bal. Korte draait hem. Maar dat is een vrij makkelijke vangbal voor Bertrams. Fortes. Negli. Goed teruggelegd die bal. Nou, dit is een enorme kans. Het moet ook raak zijn en het is ook raak. Prachtig binnengeschoten door Kaandorp. Goeie actie. Maar wat is het dan voor het doel? Ongelooflijk makkelijk eigenlijk voor de Graafschap om daar de ruimte te vinden. Negli met de voorzet. Trekt hem goed terug. Ja, dan is hier eigenlijk al alle vrijheid voor Opoku om klaar te leggen. Het is Eindhoven. Loopt alleen maar met de bal mee. Niemand die inhoudt en eigenlijk om zich heen kijkt. Want zowel Opoku als Kaandorp, en eigenlijk ook Korte daar nog wel, heeft alle vrijheid. Ruimte lijkt er vooral aan de linkerkant te liggen. Voorzet is goed. Nou, daar is de voorsprong alweer voor Eindhoven. Want Brim loopt hem binnen. Er zijn amper echte kansen geweest in deze wedstrijd. Maar er liggen er wel op drie in. Niemand die goed met hem meeloopt. Vandaar denk ik ook de irritatie, de frustratie bij Van der Pavert. Ongelooflijk, wat staat hij vrij. Ja. Jojus vraagt zich ook af, hoe kan dat nou weer? Perfecte paas. Hij laat hem heerlijk voor het voetje vallen. Hier is het in ieder geval allemaal zeer effectief.
Verret. Konings. Slegers biedt zich aan en kan er langs. Slegers. Nou, meteen drie. Meteen drie. Ja hoor, Slegers. Dat gaat wel heel hard. Joey Slegers met de 3-1 voor Eindhoven. In no time. Tja, wandel maar door. Hij doet het uitstekend. Maar waar de Graafschap verdedigend mee bezig is, niemand weet het. Het gaat wel lekker met Slegers, dat mogen duidelijk zijn. De doelpunten zijn eigenlijk zonder uitzondering ook zeer fraai te noemen. Kan de Graafschap zich herpakken? Dat zou heel snel kunnen als Korte hier meteen profiteert. Korte wil buitenom en Korte scoort niet. Er gaat een keer een bal niet in. Verret. Red. Bizarre eerste 25 minuten. Hoppakee, kijk. Dat is multitasker. Oh, en nog iemand begroet ook. Ja, misschien eentje meenemen. Dat is wel sympathiek. En het gaat allemaal goed. Hoppakee. Oh, en weer terug. Ik moet alleen even wat zeggen. Korte. Maar boven moet zien te verlengen. Genia meteen naar Lelyveld toe. Kaandorp. Weet het Seedorf daar weg te trekken. Uit het centrum, waardoor er misschien hier wat ruimte komt voor de Graafschap. Ja, dit is goed gespeeld. Opoku geeft hem voor. Hendricks niet en ook geen rebound erachter. Maar slimme, goede aanval van de Graafschap. Daar is Slegers. Buitenom, dan wordt de hoek wel lastig. Toch maar proberen, ja. In die korte hoek staat uiteraard dan Jurjus wel te wachten. Bal over Fortes. Vermeulen daardoor. Die geeft hem mee. Verret. Verret zelf. Dat is een merkwaardige keuze eigenlijk. Ja, of het is een hele matige voorzitter, dat kan ook. Fortes. Weer de bal erin. Weer richting Opoku. Weinig kans nog in de lucht. Lelyveld, dat is goed gekapt. Wel net iets te kort gechipt. Verdediging van Eindhoven. Ik zal niet in paniek raken van al die hoge ballen. Misschien nog maar eens van afstand proberen. Schuurman krijgt wel de bal, maar niet de tijd van der Zanden om uit te halen. Nou, maar weer een voorzet. Dan laag op Korte. Brim, lekker klaargelegd. Ah, het schot vrij makkelijk voor Jurjus. Een wat trage bal en een vrije kopkans voor Fortes. Voorzet van Korte, daar is de kans en daar is het doelpunt dan toch. Ja, dat is hij dus niet. Hoe is het mogelijk? Ja, Bertrams heeft eigenlijk niks te doen gehad. Dit is zijn eerste moment in de tweede helft. Maar hier hoort hij natuurlijk volstrekt kansloos te zijn. Negli, ja, zo vrij. En hier gaat misschien wel de vierde aankomen. Slegers, nee! Zo blijkt ook Eindhoven een kans te kunnen missen. Blijkt zelfs Joey Slegers een kans te kunnen missen. Onal chipt hem erin en weer Red Bertrams. Nou, er gebeurt tenminste wat nu. De
Wel lang onderweg. En toch een vrije kopkans. Bal van de lijn gehaald. Er valt iemand, maar van een overtreding geen sprake. Brittijn. Even misgetast daar. Door Amervoor. Daardoor Gravenberg. Gravenberg er langs. Gravenberg krijgt hem er niet in. En dan eindigt het in 3-1 en gaat Eindhoven door. Zo heel af en toe zijn de play-offs voor promotie-degradatie toch nog best logisch. Want de nummer 3 schakelt gewoon de nummer 9 uit. En de manier waarop past ook wel in dit seizoen. Eindhoven heel stug. Hoeft niet veel de bal te hebben om toch een wedstrijd te kunnen winnen. Want vooral heel effectief. En de Graafschap is allesbehalve effectief dit seizoen. En dat zijn ze dus ook niet opeens nu. Je zou deze wedstrijd een logisch vervolg van de competitie kunnen noemen. Waarbij dan ook de ploeg die dat het meest verdient doorgaat. Maar de Graafschap toch echt weer eens zal kijken naar de kansen. Die werden gemist en die de wedstrijd een ander gezicht hadden kunnen geven. Die de spanning hadden kunnen terugbrengen. Eindhoven door. De winnaar van ADO NAC wacht. En dat kan dus een heel pikant duel worden voor die man daar. Van der Zanden, volgend seizoen speler van NAC. En wellicht straks tegenstander van NAC in de strijd om een plek in de Eredivisie.